De volgende morgen. Filiberke vannacht ik de wuftkranen weer opengedraaid. Tja, ze kast niet toe bluffen, nee. Vader en moeder gingen maar uit haar eten. Filiberke, jommeke, we kunnen u wasten, daar hebben we hier water. Zeker, madame. Ja, moeder, Dollegs, kon een boetje? Met terug water in hier, Filiberke. ik hou maar naf. Hij met stukjes bij pa. We gaan eten in open lucht. Want dat is gezond. En Filiberke hem goed wassen? Oh joh, jij nogal geschropt, hè? Hoe je blik te laten spelen. Hier, je kreeg van mij een dikke pieper. Een pieper doet mirakels, jommeke. Ze gaan er nu al niet meer opvragen of dat Filiberke gewassen is of niet. Jammeke, hoe gaan we dit dat 3 maanden gaan vuilen? Moet weer dat rap in de mat en dat me niet meer wassen, wij. Wat hier te gevaarlijk komt, sla me op de vlucht. Maar voorlopig blijven we rustig hier, hè? Ga niet langer rustig bluffen. Door is het gevaar al. Of Filiberke, heb je wel gewassen? Is het juist de water als hij opeens wordt? Misschien was kraantjes water vullen. Veel water. Hier dat je niet goed wast, ja. Ik ga je een keer goed gaan afskrom. Lap, hier zitten we nu. We rennen je er wel uit. Filiberke, kom. Bad in. Lieve hemel, wat nu gedaan? Doe gerust mee naar de badkamer, Filiberke. Ik op buiten bellen aan de voordeur, hè. Toen moet je moeder naar beneden komen, je draait zeer de deur op slot en je doet maar like de lucht in het bad ligt spartel. Wat meneer hebben we eens een Adams kostuum wel gaan zetten? Ring. Verdraaid. Wie belt er nu? Geen katten te zien. Belletje trek. Verdikke. Nu heeft hij de deur op slot gedaan. Wel, van meester zit hij toch ook niet in badden met de deur heel hals open? Filiberke, zit je er al in? Ja, oké, moeder. Wacht maar. Plats, plats. Hoe is het mogelijk? Zit hij wel echt in bad? Sappert de luid die het handdoek voor het sleutel had hangen. Oef. Gelukkig maar. Hoe dat is het nu? Als je dan in je spit komt twin, verstaan? Plats, plats. Hoeveel berken begint te spannen? Kom, klotter er de feesten naar beneden. Wat we doen dan? De meest moet het dan voor hem, ik kan niet te wassen. Het gaat alleen maar erger komt Filiberke. Je bent ontsnapt, maar wat gaat je moeder nu pezen? Rie Filiberke, dat nu genoeg, ik kom. Filiberke, Filiberke, geen antwoord. Emily heeft verdronken. Was Filiberke dat verdronken? Het bad en de deur had toe. Verdikke, die deur uit de sterk. Langs buiten door de feester. Vlug langs de ladder omhoog. Verdikke, trappen dus de sporendeuren. Oh, dat is poet, dat is aan nooit. Ik ben het boven. Lieve hemel, was Filiberke dat er niet meer? Je hebt je weggespoeld door het houtje. Mijn moeder wil kwam ze hieruit. Hij trapte nog een keer neef twee. Hoe kan Filiberke nu de ruitje? Dat doe je de poling. Kijk, je nog in de spoed, joh. Godzijdank. Wel, Bingel, dan kreeg je nog een keer de meeste naar uit de keel laten springen, weg. Oké, nu een keer. Kom juist het bad. Dan ziet u weer een zwart plek roet. Wanneer gaan we je een keer proper zien? Straks weer het bad in. Zoveel wassen en niet gezond. Maar waarom niet? Toen verslit mijn velke. Uw vel gaan we niet versleten, dat is sterk genoeg. Kom, ga je een keer ferm genoskrom. Alles moet eraf. Dan moet er met de stalende bus te lip zijn. Jommeke, help, help. Oei, we gaan moeten beleiden dat Filiberke onder de kronen komt. Ik weet iets. Vlug naar zijn vader. Zeg meneer, je kunt hier nogal goed achter doen, hè? Doe een keer like dat je rozen zit van de zeer. Mag het, tot er zo een kaartje vol. Madame, Jonne Vint, lustert. Jemmele, wat gebeurt er met hem? Prosperus, katje, wat kreeg je hier nu? Help, help. Je had een keer een zwindel geslacht, hè? Dokter, kom. Hallo, dokter. Hij met de moeder van Filiberke. Dat dringend. Ben de fit. Kom, Sjerre. Je hebt ook gekregen. Oh, inderdaad, ja, ik wil hem brand tot hier. Ik ga direct gaan komen. Dat ziet er daar zwaar gevallen. Dokter, je legt een sportel op de grond. Waar heb ik het een keer gehad? Voilà, ze mag even eerst sprong. Kom, maat. Moet je een keer op tafel leggen. Dokter, wat kom je hier doen? Wat kan ik hier komen doen? En gebruik lijkt een leeuw. Vooruit, keer nu aan op tafel. Wat mag ik niet? Jommeke vroeg me voor een kaartje te boren en ik dacht het ziek was. En daarvoor ben ik getrommeld. Laatste keer sturen kunnen dat zatte kat. Jommeke? Daar zit er toch achter. Zie wel, ze zijn verdwenen. Dat is hier absoluut niet plus. Moest Filiberke wel aan mij wassen, want dat gaat zo heel lang blijven duren. Weg. Ga erachter. Ik kreeg wat te pakken en te wassen. Dat is misschien veel dat we bij Annemieke en Rosemieke gaan wonen.
Eventjes, er komt hier wat onder de. Ja, we zijn gevlucht. Dus zet elkaar niet meer veilig. Mijn moeder wil meer mouwen geweld wassen. Blijf voor ons bij ons Villeberke. Want ervoor hou je wel over de. De officiers bij Jommeke zijn. Zeg Marie, ter Villeberke een keer buiten. Villeberke is hier niet. Je zal bij Jommeke en Annemieke en Rozemieke zitten. Waarom? Voor hem een keer goed af te schrammen. Kom alleen. Aller Villeberke, je moeder komt eraan. Jemele, wat nu gedaan?